Hey, Tim Douwsma hier en wat leuk dat Jost. Ben je hier in Lauwert, hier op het Ceylon. En als goed, Jost, hier achter me is het Fries Museum. Want ja, ik ben natuurlijk weer terug verhuizen naar Friesland en ik ben een Gruske Fries. Ik praat Fries met mijn familie, met mijn vriend, met mijn vriendin. En ik ben sinds kwart ik heid word en ik praat ik tegen Des, mijn zoon, ik Friesk. Hoe zou dat eigenlijk zitten bij Elske de Wal? Zo zei ik haar zoon Friesk opvoeden. Ik ben wel heel benieuwd. En wat nou zo ontzettend leuk is, dat kerst is haar bellen via het Google-systeem. Maar hoe zit het eigenlijk met D? Bist doet Grusk op onze Friese taal? En tegenwoordig kunnen ze kiezen voor Fries als in examenvak. Hè? Hoe leuk is dat? Ik hoor dat net, maar tegenwoordig ken het wel. Dit is een weten wat u ervan viest. Oké? Wat waan, hè? Dan ga ik nog een gauw Elske de Wal bellen, want ik wil toch een weten hoe dat zit. Hey Google, praat met een bekende Fries. Laten we er een bekende Fries bij halen. Met wie wil je spreken? Elske de Wal. Prima, dan laat ik Elske jou bellen. Hey, wat leuk dat je mij bellest. Hey, Elske de Wal. Het is gewoon leuk, ongelooflijk.